majesty for the reason of my nationality. I know. Something that is against any basic principle of the European Union. You are totally right. The European Union has decided that only for drugs tourism it is allowed to discriminate. And actually, that is what I'm doing right now. I am discriminating you, but I'm doing this because I have to, because of my Minister of Justice and the new rules. So therefore, it's not my choice. I think this is a bad idea, and of course you should have the right to come into the coffee shop and buy your products in a safe way without being criminalized. But I have to ask you to leave because I'm not going to give you entrance. So instead of having European policies wiser, we are going to have the opposite effect. To influence yes. in a bad way yeah. the Dutch person. Okay. Can I have your name? Yes, I of course. Go to the police for a complaint. Yes, you can go to the police station to file a complaint against me based on discrimination. My name is Marit Josemans, and I'm from the coffee shop Easygoing. I'm the owner. So yes, of course, you can file a complaint against me. Okay. I'm sorry about that. I really do not like to do this, but arrivederci. Okay. Bye. Goedemorgen. Goedemorgen. Ik zat er niet in als hij niet binnenkwam. Sorry. Ik ben Nederlander. Jij bent een Nederlander? Ik heb er binnengewild. Heb je ook voor mij een kopie van het GBA bij je? Nee, dat is het probleem. Ik ben zojuist bij de gemeente geweest en ik woon in België. Ja. 50 meter over de grens. Ik heb de zaken in Maastricht. Ik heb twee huizen in Maastricht, maar ik woon zelf in België. Mm-hmm. Er is geen mogelijkheid om mij een GBA te geven en van de gemeente Riems krijg ik niet. Ik snap dat het voor jou heel wrang moet zijn, wat ik je nou ga vertellen, maar ondanks het feit dat je een Nederlands identiteitsbewijs hebt, ondanks het feit dat je hier je bedrijf hebt, ondanks het feit dat je hier eigenlijk belasting betaalt en alles, en veel, moet ik je discrimineren. Ja. En mag ik je dus niet de toegang geven tot de coffeeshop, die komt er dus niet in. Maar ik heb medische gronden waarvoor ik het gebruik. Ik ben twee keer aan mijn rug geopereerd. Mm-hmm. En in overleg met mijn artsen is het aangeraden om af en toe een jointje te roken tegen de pijn. Betekent het dat ik dat nou ook niet met een verklaring van de dokter die niet naar binnen zou mogen? Dat klopt inderdaad. Zelfs met een verklaring van de dokter kan ik je geen toegang meer geven. Het is verplichte discriminatie die van bovenaf wordt opgelegd door de minister van Justitie. Mm-hmm. Hij heeft dit contraproductieve beleid ingesteld. Mm-hmm. En deze symboolpolitiek, daar moeten we het mee doen. En natuurlijk heb je groot gelijk als je zegt van dit kan ze niet, dit mag niet waar zijn, maar het is helaas waar. En waar zou ik dan terecht moeten gaan? Het enige wat je kunt doen volgens onze minister, moet je terugkeren. Jij woont in België. Nou, minister Opstelt heeft op 28 maart in de Tweede Kamer geantwoord dat je dan maar in het illegale circuit moet kopen. Ook al heeft dat voor jou nadelige gezondheidsvolgen. Ook al criminaliseer je daar jezelf bij. Absoluut. Je hebt een eigen zaak, zeg je. Ik wil er niet mee in aanraking komen eigenlijk. Ik begrijp het heel goed, maar dat is wel wat de minister zegt, wat je maar moet gaan doen. Ja. Wil je daar iets tegen doen, dan zit het je echt dwars. Dan moet je naar het politiebureau gaan en dan moet je een aanklacht wegens discriminatie tegen mij indienen. Kijk, mijn naam is Marit Josemans. Ja, sorry. Bedankt. Oké. Okay. Succes. Hey, bedankt. Ja, zeker. Zo, ja.